wil ik het hebben over de BBB en de Raad van State. Er was laatst een opvallend moment bij WNL op zondag. Caroline van der Plas zat tegenover Frank van Leeuwen... en zij claimde dat de Raad van State vol zit met D66'ers. Dat ging toen zo. Nou, Raad van State is zo bekend dat er veel D66-mensen zitten. Hoeveel mensen zitten er in dat adviesorgaan die adviezen uitbrengt? Ik heb het niet paraat hoeveel mensen erin zitten. Op dit moment zitten er 17 in. Ja. Weet u hoeveel er van D66-huizen zijn? Een aantal. 2. Ja. Bam! Caroline maakt zich altijd druk om de wolf, maar het echte gevaar komt van leeuwen. Maar goed, Van der Plas probeert de Raad van State verdacht te maken... door te suggereren dat ze partijdig zijn. En waarom doet ze dat? Nou, waarschijnlijk omdat laatst de nieuwe woonwet van BBB-minister Mona Keizer... een dikke onvoldoende kreeg van de Raad van State. Eerder had de Raad van State al kritiek op de plannen van een BBB-staatssecretaris... om de term probleemwolf te verbreden. Sterker nog, de BBB komt zo'n beetje voort uit een oordeel van de Raad van State... want in 2019 werd de Nederlandse stikstofaanpak afgekeurd... en dat was mede aanleiding voor het oprichten van de BBB. Dus de BBB en de Raad van State die gaan, om het op zijn boer zoekt vrouws te zeggen... niet door naar het neukweekend. Ik kijk dat programma niet, ik weet het niet, oké. Echt, je kunt de laatste tijd geen talkshow aanzetten... of er zit iemand van de BBB de Raad van State af te zeiken. Dus laten we even kijken, wat is de Raad van State ook alweer? Nou, hij bestaat al bijna 500 jaar. Dus dat instituut is ouder dan Nederland. Een soort Johan Remkes dus. En de Raad van State is en de hoogste bestuursrechter... en het belangrijkste adviesorgaan van de regering. Want kijk, de Raad heeft een afdeling bestuursrechtspraak. Dat zijn de hoogste rechters bij rechtszaken tussen burger en overheid. En wat mij opvalt is dat die vooral in het nieuws zijn... als ze ergens een streep doorzetten. Hier, Raad van State zet streep door Polenhotel. Raad van State zet streep door Nieuwe Haven Urk. En Raad van State zet streep door strandplannen gemeente Schagen. Wat lullig. Die wilde gewoon een middagje naar het strand. Het was net 1 dag mooi weer. Er gaat er zo'n ratse streep doorheen. Nou, dat is dus de afdeling rechtspraak. Maar de afdeling waar de BBB nu zoveel kritiek op heeft... is de afdeling advisering. Dat is dus de adviestak van de Raad van State... die kijkt of nieuwe wetten goed in elkaar zitten... of ze uitvoerbaar en haalbaar zijn... en of ze het gewenste resultaat hebben. Maar volgens de BBB zijn die dus veel te kritisch. Nou, je ziet dat de Raad van State heel veel negatieve adviezen geeft. Ik vind het echt opvallend hoeveel negatieve adviezen er gegeven worden. Ja, ze zijn zo negatief. Maar ja, hoe zou dat nou komen? Zou het iets met die wetten te maken kunnen hebben? Ik bedoel, als je zakt voor je rijbewijs... dan kun je de examinator negatief noemen... maar je kunt ook zeggen... oké, de volgende keer ga ik proberen om die peuter te ontwijken. Want de kritiek van de Raad van State was best wel terecht. Bij die probleemwolven bijvoorbeeld zei de Raad van State gewoon... pas op, deze wet is in strijd met Europees recht... dus dit houdt straks geen stand bij de rechter. En ja, zo'n beetje elke grote nieuwe wet van het kabinet Schoof... kreeg het afgelopen jaar kritiek van de Raad van State. En dat ging dan nog wel verder dan een streep erdoor. Want hier, check, de stikstofwet van Wiersma werd gefileerd. Met de asielwet van Faber werd de vloer aangeveegd. En de woonwet van Mona Keizer werd gekraakt. En toen ik een doodeenvoudige tunnel wilde graven van mijn woning naar het winkelcentrum... was het oordeel van, ja, meneer Lubach, we gaan daar niet over. Nou, en volgens Van der Plas worden haar plannen dus afgekraakt... omdat er allemaal D66'ers in die Raad van State zitten... die expres rechtsbeleid willen dwarsbomen. Nou, oké, laten we eens even kijken dan. Die afdeling advisering bestaat uit 17 mensen... plus een vicevoorzitter, Tom de Graaf. Is dat een D66'er? Mwah. Hij was voor D66 raadslid, Tweede Kamerlid, Eerste Kamerlid... fractievoorzitter en minister. Hij maakte ook de flyers, de posters, de sjaaltjes... en hij haalt as we speak een D66-partijbusje door de wasstraat. Dus ja, dat is wel een beetje een D66. Ja, oké, goed. Maar van die 17 raadsleden zijn er maar 2 lid van D66. Plus Tom de Graaf dus. Dus dat zijn niet heel veel mensen. Heel veel D66-mensen. En dan heb je ook nog 2 mensen van GroenLinks... en eentje van de PvdA. Verder nog eentje van het CDA. Eentje van de Arubaanse Volkspartij. En dan nog Kees van der Staaij van de SGP. En van de rest is geen partijvoorkeur bekend. Dus 5 van de 17, plus de vicevoorzitter... zou je dus links-progressief kunnen noemen. Nou, vervolgens zat BBB-Kamerlid Henk Vermeer bij Buitenhof. En hij dacht, ik wil niet zo afgaan als Caroline. Dus Vermeer had de hele week cijfers zitten stampen. Kijken of hij ze een beetje op orde had. Nou, als je gewoon naar de feiten kijkt... er zijn 17 leden in die Raad van State... En 47% daarvan is links-progressief. 47%?
Zeg dan gewoon 8 van de 17. Je zegt toch ook niet dat 25% van het gezin vanavond Chinees wil halen? Dan kun je gewoon zeggen dat papa geen zin heeft om te koken. Maar hij zegt dus 8 van de 17 zijn links-progressief. En ik heb geen idee hoe hij daaraan komt. Ik kwam net tot 5 leden van progressieve partijen. Maar oké, hij roept 8. Nou, maar Mona Keizer gaat nog een stapje verder. Daar waar het gaat over de Raad van State, dat zijn 17 mensen. Daar zijn 3, want er is ook nog iemand die op een lijst gestaan heeft, D66. Er zijn er een stuk of 7 of 8 van GroenLinks. 7 of 8 van GroenLinks? Nee, dat waren er dus maar 2. Het gaat wel hard zo bij de BBB. Volgende week zit Caroline van der Plas bij Jeroen Pauw van 83 van de 17 zijn links, hè? Ja, dat is 489%. Ik vind dat veel. En van een deel weten we dus niet of ze een politieke voorkeur hebben, maar Henk Vermeer heeft wel een idee. Een groot deel is neutraal op papier, maar wel ook heel theoretisch opgeleid. Theoretisch opgeleid, ja. Dat lijkt me wel, ja. Ze checken onze wetten. Tuurlijk zijn die theoretisch opgeleid. Vindt Henk Vermeer dat er in het belangrijkste adviesorgaan van de regering te weinig loodgieters zitten? Lijkt me wel leuk trouwens, een loodgieter in de Raad van State, toch? Zo, deze wet is helemaal niet goed, joh. Wie heeft dit gedaan? Of heb je zelf weer zitten prutsen? Nou, ik heb wel even iets in het busje liggen. Ik ga even kijken. Moment. En even voor Henk, hè, om in aanmerking te komen als lid van de Raad van State moet je ervaring hebben op het gebied van wetgeving, bestuur of rechtspraak. Dat klinkt logisch als je advies moet geven over wetten. Niet gek dus dat daar juristen en oud-bestuurders in zitten. Je weet wel, theoretisch geschoolde mensen. En we laten op de boerderij de koeien ook niet melken door Gerard Spong. Toch? Hebben we 1 keer gedaan, hebben die koeien nog steeds last van. Maar Vermeer houdt er maar niet over op. Je kunt niet echt zeggen dat de Raad van State een goede weergave is van hoe onze maatschappij is. 47. Nee, maar dat hoeft dus ook niet. De Raad van State is geen volksvertegenwoordiging. Ze moeten wetten snappen. Ze checken of een wet klopt, zodat je beleid niet een jaar later door de rechter van tafel wordt geveegd, waardoor je weer helemaal opnieuw moet beginnen. Zij zijn die ene vriend die zegt, ik zou niet naar de Febo gaan met je date. Tuurlijk, het doet even pijn, maar later ben je hem dankbaar. Kijk, je kunt het als politicus best oneens zijn met de Raad van State. Tuurlijk. Het is niet meteen antidemocratisch als je kritiek hebt op een democratisch instituut. Ik bedoel, ik heb ook wel eens kritiek gehad op het gemeentehuis van Hardenberg. Ja, het is toch een beetje alsof het een ontwerpwedstrijd was die is gewonnen door Satan. Toch? Ja. What the fuck? Het lijkt wel een JPEG die niet wil laden. Wat is het? Kijk, je kunt best betogen ook dat leden van de Raad van State het lidmaatschap van een partij moeten opgeven. Of je kunt inhoudelijke kritiek hebben op een uitspraak. Maar waar komen die BBB'ers mee? Het hele instituut is verdacht, want ze zijn vooringenomen. Het zijn allemaal D66'ers en GroenLinks'ers die ons tegenwerken, wat dus niet eens klopt. Trouwens, ook goed om te weten, als de Raad van State ergens advies over geeft, dan zijn alle leden het met dat advies eens. Wij stellen onze adviezen unaniem vast. Dus er zitten mensen met een SGP-achtergrond, misschien met een GroenLinks-achtergrond, en mensen helemaal zonder enige achtergrond, maar die worden het eens op de vraag, deugt dat wetsvoorstel? Ja, er zitten zelfs mensen in helemaal zonder achtergrond. Die hebben geen achtergrond. Wat heb jij hiervoor gedaan? Niks. Nee. Waar ben jij geboren? Nergens. Nergens. Het was gewoon van, bam. Het gaat dus puur om het beoordelen van een wet. En als je Tom de Graaf niet gelooft omdat hij van D66 is, heb ik hier Kees van der Staaij voor je, van de SGP. Wij krijgen bij de Raad van State ook te horen, juist als je een politieke achtergrond hebt, denk erom, je moet hier echt ontkleuren. Je zit hier niet met een politieke kleur. Bijvoorbeeld, ik heb een tijdje geleden te maken gehad met een wetsvoorstel rond de embryowet. Ja. En dan gaat het niet om wat ik vanuit mijn SGP-achtergrond daar ooit van vond, maar dan gaat het erom, komen alle waarden en belangen in het wetsvoorstel nu ook goed naar voren? Dan maken we daar opmerkingen over. En dan gaat het dus niet om de politieke weging van waarden. Precies. Ja, of ze hebben dit alleen tegen Van der Staaij gezegd als prank en hij is de enige die dit doet. Kan ook. Maar Kees van der Staaij, best een rechts meneertje, zegt dus niet, ik zit daar de hele dag die woke deugbende bij te sturen. Nee, hij zegt, we kijken echt alleen naar de wetten. Dus als de Raad van State nu kritiek heeft op BBB-wetten, dan is daar waarschijnlijk iets mis mee. BBB, kap met het zwart maken van de Raad van State. 100% van de televisiepresentatoren is daar echt helemaal klaar mee.